vuurwerk. Vorig jaar, hè, daar wonen heel veel studenten. Oh, dat is Jongens, het vuurwerk onvoorstelbaar, zo mooi. Oh, prachtig, kijk. Oh ja. Die hebben ook alles, alleen maar zie je. Vorig jaar stond die zwart van de mensen. Ja, hè? Mooi, mooi. Mooi hoor! Hartstikke leuk. Ja, is goed. Hé meid, gelukkig nieuwjaar hè? Ja, ook namens papa, namens Harry.